Grotere behandelkamers en meer rust en privacy voor de patiënten. De nieuwe spoedeiskunde help van de MCL is nou de grootste van Noord-Nederland. De nieuwe spoedkliniek en meer patiënten met complexere en zwiere verwondings beter helpen. Joet kregen medewerkers van het MCL alvast een rondleiding. Eigen personeel wie ik belutsen bij de ontwikkeling van de nieuwe behandelkamers, liek als spoedverpleegkundige Petra Bielsma. In de romtes, zeker op de heel complexe kamers, hebben we verkozen om een romme opzet te doen. Van mij wie dat toen belangrijk om daarbij te wezen. Om bijvoorbeeld te kunnen zeggen, ik wil het onrecht bij de uitgang van de kamer. Hè? Want als ik kleed ben met de patiënt, dan kijk ik dan mijn hand wasje en dan hoek ik dan nog een hoek het erin. En we wonen graag, we nemen dat een zuil met alle apparatuur erop. Daar wonen we graag maar werkje, want op het moment dat de patiënt slecht wordt, als het net goed gaat met de patiënt, dan kunnen we er nog omheen rennen en dan kan ik nog bij het home komen. En op ouderspoedeisendulp zien we dat al je net. Ik denk dat het nou volle praktischer inrichten is. Ja, we willen straks dat de ambulance bijvoorbeeld aan de linkerkant inrijdt en dan staan wij te wachten aan de rechterkant. We kunnen dadelijk de patiënt aansluiten aan de apparatuur, omdat gewoon het inrichten is voor de verpleegkundige op de rechterkant. Dat is mijn praxis maar. En dat is praktischer als dat we het hier. Maar de nieuwe spoedeiskunde help speelt het MCL in op de vergriezing en meer complexe zorg van 65-plussers. Nou zien we de spoedkliniek openen en ik in gebruik nam.